Wow, helemaal bezweet. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Helemaal rood door de zon. Zijn we hier helemaal doorheen gelopen. En uiteindelijk hebben we hier bij de sloot een padje gevonden. Die waarschijnlijk dan toch naar het wild uitkijkscherm loopt. Want je ziet daar een klaphek. En dit pad moet dan daar een kronkel hebben. En dan moet daar ergens het scherm zijn. Jongens, we gaan het pad aflopen. Ik hoop dat we het kunnen vinden. We liepen naar die kant heen. Kijk eens jongens. Ik ben helemaal... Het druipt nog net niet af. Drijfnat van het zweet. Ik loop de hele dag al volop in de zon. En we blijven drinken, hè? Dat is niet normaal meer. We hebben net het laatste pakje drinken opgedronken. En nu hebben we niks meer. Maar we weten dat we daar... hebben we het busje staan. Op die parkeerplaats bij de kasten, zeg maar. Dus in principe kunnen we zo dadelijk of zo eruit lopen. Of, als het een beetje mee zit, via die kant. Maar ik denk dat we gewoon dit pad moeten hebben. En dan moeten we kijken of we dan daar aan de stratenkant terechtkomen. Want ik zie daar al een hardlopertje. Dus dat komt wel goed. Ah, jongens. Dan gaan we waarschijnlijk toch nog het vogeluitkijkscherm vinden. We hebben via Google Earth hele goede inspectie gedaan. En dit moet dus dat pad zijn met die kronkel. Het loopt helemaal recht. En hier moet dus een kleine knik in zitten. Zo, als dat zo is, dan is dit 100% het goede pad. Oh jee, hij buigt af. Ja, het is een kleine kronkel. Jongens, 100%. We gaan het vinden. Dit is het dus, wat ik gezien heb via Google Earth. Deze kronkel die je hier ziet. Dat was heel belangrijk. Ik zeg, als we die hebben gevonden, dan vinden we ook 1000% zeker. Jongens, kijk eens wat daar helemaal in de verte staat. We hebben het gevonden. Het scherm. Jongens, in de volgende video gaan jullie zeker zien dat ik erbij sta. Of zullen we er gewoon helemaal naartoe lopen, dat we gewoon een iets langere vlog maken. Oh, het is pokken en pokken heet, jongen. Het is echt warm. En je ziet dat de boer heeft het land al bewerkt. Het is een heel mooi pad om te lopen, jongen. Het is heel ver. Waarschijnlijk is dat gedeelte zo en dan hier naartoe. Oh wow, dit is echt mooi gemaakt, jongens. Jongens, wij komen helemaal via die kant bij die bomen. En dan zijn we hier zo helemaal het land over gelopen. Uiteindelijk hebben we dat dan toch nog gevonden. Alleen die sloot er steeds ertussen. Dan denk je dat je er doorheen kan en dan zit er toch water in. Jongens, kijk eens naar die sigarenplanten. Wow, gaaf. Wacht even, ik zal eens heel eventjes kijken of er niemand is. Geen idee, ik kan heel slecht zien nou. Omdat de zon... Er zit ook nog een klaphek voor zo te zien. Waarschijnlijk zit er een klaphek voor. Oké, we gaan de video heel eventjes beëindigen. We gaan eventjes deze plek heel goed in de gaten houden. Want daar hebben we de auto staan. En daar moeten we eigenlijk zo dadelijk naartoe.